missen. Willen jullie een stukje mee? Ja! Gezellig. In de luchtballon? Klim er maar in. Oh, pas op, daar gaat hij. Robinson, Robinson, vaart in zijn luchtballon. in de hoogte, in de laagte, met het meisje Salome. 1, 2, 3, 4. We samen dansen en we maken Dat veel worden we plezier. niet zo goed, mama. 5, 6, 7, 8. Moeder was elkaar en ik zeg goedenacht. Robinson. Robinson, vaart al in zijn luchtballon. In de hoogte, in de laagte, met het meisje Salome. 2, 3, 4. Wij gaan samen dansen en wij maken veel plezier. 5, 6, 7, 8. Mama, Moeder blaast de kaarsjes uit en ik zeg goedenacht. Ja? We gaan dalen. als ik mij dan zo zie, kan ik het... Maar zijn we dan al in Amerika? Deze Eens zie even van mijn kijken. beautyport. Ik zie bergen en ik hoor, geloof ik, iemand jodelen. Hé, kinderen, is dit Amerika? Nee, hè? Dit lijkt wel Zwitserland. Kijk, Hey, kat, daar komt een man